Een gearwerking om financieel misbruik bij Oudenrijn voor te komen. Alle organisaties uit de regio zetten hier de handteken onder een convenant dat daarbij helpen moet. Die meid zit regelmatig mee, dat wij dus vermoedens en signalen krijgen van financieel misbruik. En wat dus daarin opvalt is dat het zo lastig is, ook voor professionals, om daar een goede manier van te vinden, waardoor je maar je niet pluisgevoel. Het is de bedoeling dat bijgelijks de thuiszorg of mantelzorgers witte weertse wezen moeten als zij vermoedens hebben van financieel misbruik. Dat misbruik is er in allerhande vormen. Paken is alleen nog thuis, kinderen het meer zelfstandig badskippen doen en had zijn kleinzoon vregen als hij dat wil. Nou, dat wil kleinzoon wel, tuurlijk. Hij krijgt de pinpas mee van Paken en hij doet wekelijks badskippen voor Paken. Maar ja, het tankje van de brommer gaat ook wel eens even leeg. Dus hij denkt, ik ga nou toch de pinpas, ik kan hem wel even vol tanken. Dan zit je dus al op de grens van. Onder de partijen binnen gemeenten, maar ook notarissen, de bank en zorgorganisaties. Want medewerkers die bij Oudenrijn thuiskomen, krijgen heel iets vaker signalen van financieel misbruik. Dan is het goed dat het wist als zorgverlener welke oren partijen binnen bij belutsen. En staat er medewerkers met mannen, ik vind ik kennen van die oren partijen die er meer verstand van hebben, die er meer professie van hebben. En we krijgen die vragen steeds meer. En dan kan ik wel proberen een antwoord te vinden. Maar dan is het volle beter dat die partijen van mijn mannen weten van waar doet wat. Op die wijze moet er rapper aan de bellen lutsen worden. Voor Oudenrijn is dat vaak dreig. Ook omdat het meestentijds om familie gaat. De gearwerking is geen oervloerige luxe. Want de komende jaren lijken de kans op financieel misbruik alleen maar dat te nemen. Mensen op leeftijd blijven langer thuis wonen. Binnen dus ook afhankelijker van hulp. En daardoor ook dus kwetsbaarder.